Het wie een drokte van belang van de moon bij Taxi Waaksma in Koortstertille. Ja. Mevrouw Pander, en waar wilt u opgehaald worden? De Arroende Wieke had Waaksma alles op alles zetten om de nieuwe routes in kaart te brengen. Voor ons verhoorde dat het bedrijf zowat verdubbelen is in alle opzichten, qua alle werkzaamheden. We hadden er fulltime een tweede centrale bij kregen. En ook ja, op administratieve werkzaamheden, voertuigen, chauffeurs, alles is eigenlijk verdubbelen. En dat is goed nieuws voor de oud-werknemers van Klomp, dat 1 april failliet ging. Je weet net uiteindelijk van, ging je mij oer, ging je net oer. Dat is wel heel zwaar eigenlijk. En dan lijst er nachts wel eens een weg van hoe zou het nou alleen komen. En dan is het gewoon een hele opluchting uiteindelijk, dat is dus wel mee hoe ik. Waaksma had de chauffeurs zo volle mogelijk op dezelfde ritten zet. De meeste cliënten van Aliade worden toch dezelfde mensen ophellen en brocht. Die cliënten uiteindelijk van, die moeten net te vaak wisselingen aan. Ik krijg dus als vraag, je blijft wel, hè? Zo ik zo dat ding krijg ik naar de jaren. Ja jongen, ik zeg ik blauw. Maar gelukkig, de verhoord van mij verhoort helemaal niks, want ik ga mezelf ploegje gewoon houden. De chauffeurs krijgen voor eerst een contract van 3 maanden. Daarna wil Waaksma de andere taxibedrijven uit de regio bij beloeken. Dus wij hebben het hele vervoerscontract overgenomen in Friesland. Een gigantisch product natuurlijk. Ik denk dat er wel 150 voertuigen rijden. Bussen, taxis, rolstoelbussen. En om dat zelf te verstouwen, hebben we zoiets van nee, wij kennen er onderaan in de beroepen met collega-bedrijven van ons. Met name de hoeken onder de Friesland, Zuidwesthoeken. Harlingen, Makkum, Sneeds, Jereveen. Ik denk van ja, we kunnen het vervoer beter verdelen met z'n allen. Waaksma gaat van Nijwijk importeren met de andere taxibedrijven.